Literair Café Venray is een stichting die 26 jaar geleden is opgericht met als doel mensen meer kennis te laten maken met de Nederlandstalige literatuur. We nodigen schrijvers uit, 4 per jaar. En die schrijvers, dat zijn debutanten, dat zijn gevestigde schrijvers, maar wel allemaal vanuit het Nederlandstalig gebied, dus ook Vlaanderen. Op 17 maart 2019 komt Anne Enquist naar Venray. Zij zal vooral vertellen over haar boek Kwartet en Want de Avond. Ze wordt geïnterviewd door Victor Elfrink. Victor is een docent aan het Denderon College te Horst. Kwartet gaat over 4 personen die samen muziek maken. Er is een tragisch ongeluk geweest en ze proberen met hun 4 het beste van hun leven te maken. In de pauze zal Anne Enquist de boeken signeren. Ze zijn dan ook verkrijgbaar bij Rooiboek Venray, die bij ons die in de foyer zit. En na de pauze is er ook altijd wel een gelegenheid om vragen te stellen aan de schrijfster. Dus heeft u het boek gelezen, denkt u van daar wil ik meer van weten, dan is dit de mogelijkheid. Wilt u alvast in de carnavalstemming komen, een beetje voorgloeien? Kom dan op zondag 24 februari naar het centrum van Venray. Joekskapellen uit de regio trekken deze middag door het centrum en zorgen voor vrolijke carnavalsmuziek. Jaarlijks organiseert Kiestechniek de Kiestechniek Bedrijvendag. Deze dag vindt plaats op 16 maart en het gastbedrijf dat deze keer de bedrijven, de kinderen en ouders en iedereen die geïnteresseerd is verwelkomt, is de Intergroup. Het thema voor 2019 is Robots, de helpende hand. U bent van harte welkom op de Amfoor in Oostrum tussen 11 en 4 uur. Anywhere the wind blows, it feels these days. Zangeres Margriet Sjoerdsma en pianist Egbert Derks staan vanaf oktober 2018 samen op het podium met hun programma Favorite Songs. De intimiteit van stem en piano hier en daar aangevuld met een ander instrument. De nadruk ligt op hun favoriete songs uit de jaren 80, van Leonard Cohen tot Tracy Chapman en van Billy Joel tot Tom Waits. Ook zullen zij een aantal nieuwe songs ten gehore brengen. Comfortably unhappy in my loneliness. Woest is een voorstelling over onstuimige woedeaanvallen. Een jongen van gescheiden ouders reageert zich af op alles en iedereen. Maar onder zijn boosheid schuilt een dieper verlangen. In zijn eigenzinnige wereld vol dynamische, virtuoze en acrobatische dans probeert hij alles te laten zijn zoals het was. Boom Like That bestaat 5 jaar en daarom vieren ze hun jubileumshow groots. De 8-koppige Venrayse band heeft in haar 5-jarig bestaan al vele grote podia betreden in binnen- en buitenland. Uiteraard passeren tijdens deze avond de mooiste nummers van Dire Straits de revue en ook de prachtige composities van Mark Knopfler. Bekende hits, maar ook minder bekende pareltjes. En na het theaterconcert, afterparty in de foyer. Op woensdag 27 en donderdag 28 februari is het tijd voor de jaarlijkse try-out van het Traailand College. Ben je benieuwd wat de leerlingen van het Traailand College in petto hebben? Wees erbij! Hey now, come on, come on. You better run. Hey now, look out, look out. There's a monster in the crowd. Be ready to dance and have fun. Soul Community organiseert op zaterdag 23 februari een dansparty voor kinderen en tieners. De entree is €5, inclusief 2 consumpties. Kom het beleven en dans lekker mee.